Ajami dajo goro yenwae. Dajo nanae. Mi dajo goro yenwae. Dajo nanae. Anana kemenitie dondro buzu kuminitie. A kemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie. Ukribia sonu matabi bagoro mindiva benki winitie. Dari adem bifo tata basi balai basaya ngana basapia. Dede ukumbalua matadei. Anon tonu, anon flang. Dajo nanae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo Ajami dajo dajo nanae tane natina baby brother wankara kuminintie we tronki manja uzukuro bikoro abaje mpono manafu bigitrika tane nasi kai kemeniti ado bodani mitwa mayo yote tema mambakro bijani dajo nanae ajami dajo goro yenwa dajo nanae dajo goro yenwa dajo nanae tare ukopizonu kopija goro mindifabe kuminintie dajo nanae Zapona bro manu zapona bro tando. Tade uvanuva mainu ampe lali. Dajo nanae, ajami dajo nanae. Tu devi dajo go yenwa. Dajo nanae. Kedwama, kedwampe, kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampe, kedwama, kedwampo, kedwama, mani zavo tutwabo manye zavo tutwabo manye tutwabo manye zavo tutwabo manye zavo tutwabo manye Kamaluwa wisapo Kamaluwa kabe Kamaluwa me baron odi mo pauta studio fu SRS
tapas tetrabakan na disi 22 Juni 2013. Disna Majausu, meneer na Roy Jongafat en Likva Alawiki van 1 tot 2 we verzorgen programma disi dan met bar alas ma odi sang e artja programma ala trouwe luisteraars voor unu ja in Sernang winspeelde in binnenland in een auto mimat misje taxi matief met bar jongen speciaal odi baka uiteraard alle de internet luisteraars alle de smasai archi winspeelde mi begrijp tak ten Japans res mijn archunu met tak een grand tangi fudati en radio familie in Holland tapa 105.5 FM in tapa kabel dan 107.9 na ether ook to unu met barwang bon suite odi. Zo doet idee. Uiteraard mijn gasten of mijn vaste panel. De man zij horen in het programma Masra Maknak en tide wap in Umilabaka Masra Yamin. Ze hebben vorige week aan de BD vanwege andere werkzaamheden, maar tide Adebaka en met baden dat hij ook toen odi. Masra Maknak met baden odi. Ofa si kontombri. Napu kontombri jani vafe. Mi hamen togre manafa bradu. Nangane fubasi na nasi si kumche yawe ben kumai. Na o jitani na bobo chani na yenwa. Inu pripidi hankaramin to habrabu sukisi busu. Ta fara wetena wa operasi weti mandani keteke sumche ubaro blagi ni bra sekre. Inu pripidi hankrasa nangoron prasi. Den kotokoi boy. Den amenku. Den taki amenku na manyani kontong ma den do poma ni gete na de mama broa udia obla. Thank you Masra Yamen Romano, welkom ook toe missie vorige week van Aigo Alasan Bunanga. Ja, Aigo aking stik frikoto den na goro tjin so dus afin toe we krap ma usdonja so undeya me bamisre fe barodi. Ini wansma de arkitapa a momenti disi a natro pedende abrawatra ef na sarana ef na buskondre we bada wan shuti odi. Okay, atimang sa wadu tide. Tide on tu tore taki. We begin talk about a tori fu Masra Maknak akata centrum bab SD wang anans susapri dan wang stri susapri en talk about asan uiteraard en ook toe taki over a poku fu demus actie pardon takanga meneer Ramon anga meneer Jamin taki sang de edenki fu a pokus revi en mi on gopchins ook toe in a historia fu a slaventijd mi fen want to sang mi fen belangrijk fu takanga unu en lik laatste ap mi on begin wan start fu swengel a discussie aan sang bede a rol fu a kerki in een pisting voor a slaventijd. Dat nou die wan trali zo aba onderwerp dat hij omdat hij van door de 1 juli ons sabi tak winst van we draaiing a kerki ba wan rol ook toe en wan tak about asanti ook tak sanka kring tak kang de tak wan respecti fasi na makandra ook kan onderzoek pesango boom na pesango verkeerd na beïnvloed de boom en beïnvloed no de boom maar dat na wan team begin we kan asanti. Okay, Masra Ramon, is de tap akata centrum wang pribende, wang susa pribende, fa sanat waka is de, a belangstelling ben bigi, a publiek kon goed op, fa torwaga. Sofia Bada, en schreef no le caprele ki samen de last dat voor dochters mee. Maar toch, er waren ook veel activiteiten, alleen kon en hebben de vrede toe. En normaal, Susa, onderdeel voor voorouder vererende sons. Maar ik Jorka Tori dan, maar heeft den sabah inhoud voor Susa. Libief te pri lala Jorka of een familie Cabra pri dat die. Maar normaal Susa is het eigenlijk het meest mooie in a cultuur. Nou, mooi Tori. En toch hoe ben tevreden. En dan ik om even voeren of niet, heb om het inhoudelijke. Wat je te bieden hebt. En de smaak moest de kring en sweetie drapen. En unom joku. En trouwens de beelden zullen niet erom liggen qua inhoudelijke. Want TVS doet
professionele rokodrape. En is maar kies dat Shibaka. Zou bij wani ubereik. Sabe a hoogtepunt van het is de? Pe Afrikaan kabrabo dansi, asusa. En waf de interessantu dat na masra erni verrasu morofurna dati. Ampukutap top niveau. Daarna gewoon 1, 2, 3 pre ampukut drone na kima speciaal ampukut drone. A drone dat als het ware heeft na buskondre machine. Want foto da no af den groep jaineshe priang adron erna ineste wa erni wolf sa abeng adron da nga barba alasana abenya aben singi da buskondre de mai patadron gewoon zo dan if ampuku de drape da ishi de wichikba transma kisan de gosmera druk moek alasot sanja dron want na abashaf da ampuku drape en dan adron da to pre en tapa den beelden dan Joshua mooi pishow drape sang adron dat kan en na den apuku na nga spore konama dati mi grandma belo takwan Santa Cano den fin futa apuku de bari he meki bari no apuku obia serefi en dat was ook heel mooi als attractie. Oké. En Astri Sousa? In feite dat morofuna Afrikaan kabrado want kijk ik denk Susama ben sadrape maar Susama ifredef kadoro. Dens mane leer de egisani en as mij rika dat eigenlijk in begreep het opgelat is zijn ons op je leren en maar aan niveau wat daar gehanteerd wordt dan soms mij vredef kon in Astri maar ik denk aan foto samperstand toch want trak wa uma tikadoro fujompo even nanga akabra en zo ben je zo tjie ja en dat bij de Astri Sousa en Anna Story Sousa varat go Anna Story dat nog go want amang die tanganu in Sranang kijk me op verstaan van me takken me door maar Ramon kan niet alles Ramon hoeft ook niet alles Ramon ano so tu ano tano de na nyano aptesi en dat so gado sorgu dat alles ma ap embung se amandu be riken nen tapu fu vertera anasi want am de wan mananga wan speciaal Opera, ama abe ineng en mino shitu fama dat in Sranang tangan no wera in atensa meli bitrama ben sade en amanda ti helaas nog kon dag op en dan apis dat kon followen want amanda mi meke mee en amai hoor alles ma boeien bezig dus atore verter da poku fatori is fatori sa aan de hand daarvan wa odo wan poke singi dan de mai dansen poti maar dat die natuurlijk mi abdising dat geef uduna de tete gafa ja dat nam poku dat ki alternatieflijk wan meter dus ufure en ufura alle dat sowieso dus anas dat nog contact uiting ja maar als een ko in impressie nou ja dat was dus een goede vervanging ja en dat team abi oké. Masra Yamen, no, heeft u nog iets te melden over gisteravond, meneer Ramon? Want dat was het niet, want Sambe, want ik me bedankt alle mensen die kon. Die mensen waren echt vaarlijk shooting. Dens mij jiwa waarom gevoel. Aben jeslik dat ik me timal president. Maar nu mi ben de sfeer. Mek me tak mi tesa sfeer. En so motri ino de som sanga 1 miljoen sma. De danga tins ma da ama shooting. Maar mi tak alles ma tangi furus mak moto sofara kondrape. En ta laatste moment en tras my actie dat ik voor nego doro. En nogmaals met de jongens voor STV zo want je de wang. Ja, sowieso. Oké, Archibang, nou, we gaan over het pantra onderwerp, die in een sfeer voor 1 juli. Trouwens, dat we herdenken de afschaffing van de slavernij. Trouwens, vind ik dat nee, ons herdenken aan komst voor eerste slaaf juist in Senang. Maar hoe ook zei, 1 juli na adesang, hoe markeerlijk ade zou herdenken, of voor bezin, of voor vierfeest, of iets voor elkaar. In een kader dat die, een discussie die opgang. En een discussie die opgang kan niet beter worden verwoord dan apoku samiki en daarom we archa apoku voorzien en dan we takken about onderwerp is denk moet actie pardon voor 2 times. Dondru e pari, wahondru 25 jari, nooit u actie pardon voor akatipo sa you podwi, we bakrabasi akeba. Ridemo pula call, senor. You know what I'm pardon.
actie Pardon voor Two Times. Dat was het nummer dat speciaal is gecomponeerd voor 1 juli. En we takken about inhoud van Pokudisi, een boodschap. Masra Ramon, een speciale uitgave. En de inhoud van Poku duidelijk. Die moest actie Pardon. Nooit de nopayon accept hero voor de sansa den doen. Ook belangrijk ade Masra Ramon, taki pardon en actie in die zit. De weet man actie om pardon voor een verwerkingsproces. Meer realistisch hè, en meer lukken aan een bepaalde fase. En wanneer sami voorzichtig, niet dat je vrede, maar zijn de nodig. Dan mino de wamasang suku blanke haat na een soort sandati voor samsa, maar mi saptaka belangrijk visa fa bende, fa akontang en fa oude. Ano wan swit san samsa sowieso, maar teo yo suku a pardon na eigenlijk a boetedoening dat imsap na sumaye akseng. En me kunnen horen zelfs na spotu na alla makti, alla taki, alla beslissingen ben de na kerkie toen. If kerkie nou rokom mee voor of no kerkie na eerste smas als het ware aan pardon dem aksat ab den kindi dem go dat den beji pardon
eigenlijk mijn budisme wordt alalasa den yang voor adviseer nanga begeleid hersan disi santrong tenu de wan vlakka wan ping na ini de nageslachten die de en dan nou is hij wan toe generatie kongba die de echt boos dus if je actie bakra dan abakro chairidis alle vas waka want ina mus eindig na een want alla volk ben de ik kan tak slaaf wan trouwens slavernij ben de wan normaal zijn posting maar speciaal in apis disi a case disi a geestelijke binding na nga breaking voor u na kerki en kerki musu a generale pardon na kerki mdwing. Dat me persoonlijk het aki we eisen voor a kerk en zolang a kerk je steeds apis na de man dat het eigenlijk als soort denki kontaputak zou je doen op ja vast zou je doen op if je kontikwanga doen uno ben karito. Ook je want to feiten in een pisting voor 1600 committee 18 zoveel dan 1600 schepen dan 600.000 slaven moppen naar Afrika voor richting Suriname naar Antillen en deze babbe is best door opgesloten natuurlijk in de ruim en 80.000 slaven kon dit in totaal. Dat dan zou de wetmansrevie hoort bij. Je kan dat de morgen ook toe, maar dat zou de registreer. Dan een opvallend verhaal dit ertussen. Basaramo, minstens heeft Sernang sap een verhaal die zien. Dat is ook opgetekend door de Bakra. En dan verhaal ik ook dat de Afrikaan te hebben die NCP. Ano, allemaal bij de rustig man, want hoeft de bij een opstand. En zo iba een opstand bij de, maar nu bij de succesvol. Te wang sang vinden plaats op een of de bot of ding, ze ben vigilante. En de vigilante, de muiterij vindt plaats daarbij. En dan 300 schrafu, overmeester, ding, witkap, kapitein. En denk mopo fu aboto en koinsenang en no man sabi samsanga de slaven dat hij dat no tron slaaf dat gooi naar frigiret. En het is de enige keer, na enige lezen al lukt de Afrikaan voor doe ongeslaagde muiterij. Ik ben Saba. In winti, dat met tego, dat in winti, usabu geschenst 10.000 maal moralik sa den wetman, nanga den zogenaamde blakamano, die tik wetman masker poti kolero. In winti, dat in tordis taki langateng. Kabra, Afrikaan kabra do pre-SDG, die kismi, na waf densma di tau tegi o teitaki, a habra busu kisir busu, a kesa habra mintu adesa, abra sekonjaso, maar anotonosrafu na direkalo alowe. Na waf den pisi dape, en abundi si haratori, het verleden, mi be op een tori, dan mi tapentu, omdat die teitaki, smam arki, en die leer uit zij arki go verwerken, mano, potisma low actie don sani voor speciaal voor kan boycott attacki. Dan mi tak over fevi boto die tja je konja sranang. Dat is soort boto dat die. En het zijn geen gewone botelijk van boto bij kan slaven. En dan waf de leka boto sangwe. A komst voor den sma dat is zo. Ik kenmerk door geestelijke lading aan bende. Ons snap ook en desmo door shoro. En desmo not ronslaaf. Waf ding, daarmee te kar wa je kof wan fosten kabra Afrikaan bijvoorbeeld. Da au im akse a relatie en fadu waka teleka door sranang. Da ina apelijn pemik moto de je taki dama lo en ook mota katibo. Ak moto langa da abrakong damang bijinyambusi. Gwe. En ja furuf de man dat die bende en trawang sanipsa waar te de mai tak over de man die no nya so to di free baka de man be koni na ngasabi trawan baka trawan tang en a boto say tak drape be of den pisi drati di in ubigis marutu door a majausu overdracht door vertellingen pe uben sabdentor dat ik ba en one den tori sam satu pe one boto wan pondo bende di echaslafu ashoro fu Afrika gona biji boto want kodanga boto no mango juist en ook toen de man be dwe met dit tak den slaaf no man John Pok moto isabenso dan a pondo dat echago dan de man awan singi taki
a pondo di ben chau kong na pondo fosu yau ma miere no demandi no tekleren demandi fete mek pokang santa ke singe a boto di ben chau ka pondo fosu yau pondo fosu no cha no wans makasranang abende wan pondo en dat was niet zeevaardig. Nee. Want zeevaardig na nga zeewaardig want trasani wan pondo no ma abrase da pondo be cha den slafufu Afrikaan shoro gona boto. To sabe klappe wa. Yes. Pesa monding fa di. En a pondo dat be tik slaaf dat tap a pondo dat die wan delis wan bigi opstand vind de plaats. Die ak moto na shoro fu kan faro gona boto. Dan a pondo dat die wan bigi opstand ma ben de ampuku nengere de obia di bar ben de ampuku. Nanga jebri die coin opstand de man coin trans dat de man feti no one ding slaaf dat die to no kis de no kis kan spot in boto en de man kom baka na shoro maar kenmerk fu asandati zei de me hale aan dat de wa ampuku obia kondi atak ena fosteng na wan fosteng san konda yo tets luku de aksenak mai ben dena fosteng fade kari a pondo di ben abradam puku a feti di ben feti drape fade kara pondo pa feti da ampuku dat musmate tak ya ina pondo fosu yo tak no ma toch mine bribiete tu kanu ben de tapa pondo dat fade kar den kanu fade kara wanf den dus zo gedetailleerd ja, my go zo gedetailleerd tu kanu ben de wan ben de fu isri en wan tra wan ben de te inom te minot fa isri wang fa trawan ben de da amankar anefu akanu da ji en akanu dat ben de wan kopro kanu ma anefu akanu dat a obian mankande de zeker ki ap te maken na een zuiver antiteit want so mensen kan compri fu asani de soja test en na de leri dat me be wan chaka do of den pro ubota kuruma antitori da wan man pot wan man bel fu taki so law me taki over so boto want na asabi den boto sancha kolombo sanga des maar men heeft geen geestelijke bagage wat dat betreft if you no kisleri ino sab den to this not deep gang ja mani uno max male yung afu de saat nee absoluut niet maar naf jirens ma wa indicatie o dipi en o san mi bon char a leri kon maar alsnog wordt doe dat maar fu benje taki ano fostra san disipsa ja sadat sei en afsadi sei tu ja oké, sang one trend sami nemen waar no de in muziekwereld, met name in de creole muziekwereld, onder de jeugd. Weet je dat a jeugd de bewust voor apisting, voor slavernij, die ding informeerde schreef. En zo onkies dat die poppen naar een voor me kwam poco ook to blaka buba. En nou een serieus boodschap de praat dat peko archa poco dat. Omeni ye be wasina ini brudu na ngasweti. Ayo moy blaka buba be lai na ngasoso wipi marki. Ya no katibo. Sway. Le Taiwan keti. Wipwanga wipi. Potwina in boto de chawi kwe go seri. Papi furo ko pranasi fu pranasi. Blaka buba mawide. De chaw mopo Afrika mawide. De Taiwan keti. Wipwanga wipi. Potwina in boto de chawi kwe go seri. Papi furo ko pranasi fu pranasi. Blaka buba mawide. De chaw mopo Afrika mawide. Anga pro marki na de mbaka. De chai migra sama como po Afrika. Anga bigi kecho na de neki. De chai de langa como po Congo. De kiribere uma. De troe beiba wata. De skiti na iwi fesi. De be shule kleti. Ai de be wipi. De naki wangatiki. Uweri vakatibo. Wapopo katibo. One day one free woman. One day one free man. No waketi koti. Aketi kojo. De Taiwan aketi. Wipwanga wipi. Potwina in boto. De chawi kwe go seri. Papi furo ko pranasi fu pranasi. Blaka buba mawide. De chow mopo Afrika mawide. De Taiwan aketi. Wipwanga wipi. Potwina in boto. De chawi kwe go seri. Papi furo ko pranasi fu pranasi. Blaka buba mawide. De chow mopo Afrika mawide. Saman kisi primisi na nga seigi ni na lipi. Diwe teri we tanteri.
eteri mi sonten a sonten. Ande na kande. Dai di mi sangona ini patu di spuno draete. Tot wie spreek ik? Tot Ryan. Ryan, zeg het maar. Ja. Miere, a meneer Betakwan staan voor Ampuku. Mode kort, oké, zo'n san maar van zo'n probleem. Takwan Ampuku san bewer mi ege. Maar nou, a probleem, asan ekon lek fabiki wan betaki, asan ekon, ay tegi des matak en a osningere. Isabita. Vosningere. Mi bigi twijfel, tapasan even tak efna. Ampuku ete on des matak de setasani. Mina echt pas voor deze dat deze madak de setasani. Maar afasa asane e challenge voor cada familie abigi atake dan no miko den kitara. En asane bigi game twijfel dus. Sa ik twijfel. No, efna ampuku e do en schrijf voor lekwa voor steensman. Oké. Mi begrijp. Dat ik begrijp dat ja. Dus. Ja, niet maar een advies. Ja, oké, je kies apiki. Archibang, die is naar Majausu en we ben van plan voor op haar telefoon. En vanaf nu, u mag bel voor reageer tapu ding pokusameki. En u mag reageren tap santak tangan in de uitzending. Meneer Ramon, kunt u kan die antwoord op haar vraag die zien? Ik kan go in de materie dan. Bepaalde sma ayo opo yo go denk morofara en luko uno tak go echt etena ini en a herfanga dis op en wansan wichining fu pre o fo stens magina nga pre ala wintina apukuna master en mensu was prat na busi normal am puku yu muscha go prat baka apart omdat a ampuku abi wa apart manieri di no wantra winti no abi wa ampuku oorspronkelijk ano bus winti na watra winti te ak moto na watra da aigotana busi maar duma musap abong sa aigotang na bondat yo prating en abondat min elkaar en zo maar in een uitzending jaune forum den sandati maar apuku na dat meestal kies alla dumang inuroko. Hij prief alla sanji en me si eigenlijk a beeld precies bas heeft sang a herdisi. Maar waarschijnlijk is hij realistisch dan ago denk na. Maar soms maar hij weiger voor teka waarheid. Asane kong hij prief asane alas may longo brasa truilen saptaka wa ondeng je brasa dape. Tak na ogri elukini ai. En daarom i abdeleris van nodig, want als mens gewoon zo je nog sabi, ik kijk eens tien jebri, a jebri no kohare is tak lukuna dati, je pas a leerstelling toe, da leerstelling eji uitsluitsel sanko na you en fei kan go amnange. AIB. En zij dat goedemiddag tot u spreken? Ja, met Dwight. Dwight, zeg het maar. Ik ben in de uitzending. Je bent in de uitzending, ja. Kijk eens aan. Ik wou eventjes reageren op iets, misschien iets wat laat, maar ik probeerde vorige week ook te bellen. Waar bent u vandaan? Ik ben vanuit Nederland. Ik zit momenteel in de auto. Ik hoop dat jullie me goed kunnen horen. Ja, we horen heel goed. Chago. Oké. Broke is er na tongo juno. Pardon? Broke is er na tongo juno. Oké. Die Basi Ramon bede na Holland. Ja. Mina nga Basi bede in een studio in die voor Radio Famiri. Ja. En dan kwam interruptie bij de eventjes in Ataki. Ja. En we willen gewoon eventjes heel kort terug op Taki san Taki. Oké, zo. En I go om a woord, baka mi no do feri, maar I go om a woord ningere. Ja, oké. Mi de een volledig eens dat luku mina ningere. Oké. Laat dat eventjes voorop staan. Maar if o luku no, eigenlijk is het een discussie. Het is een oeverloze discussie. Ja. En if o luku gewoon in Afrika schreef, ningere kondre schreef, ja. Dan a woord ningere, het is wat training, maar I go om a betekenis voor a woord. Dan mi bejere amasa be interrompeer even, a betaki na soso blakasma in a diaspora ik gebruik a woord ningere. Maar if you taki bijvoorbeeld, if you tak fula na watongo in Afrika, ja. Dat de kar ningere, de karen bale. Bale, oké. If you tak wolof, dat de karen niet bunul. Niet bunul, oké. If you taki mandinko of mandinke of mandinka, dat de karen mofin. Oké. Maar if you taki susu, dat de karen nigifore of nigrifore.
Ja. Dat if you look in a last one, a susu an nigri da je jere tak a verbastering dat ik ba an wasani fu die u abrase. Wordt ik gebruikt dat het dus an wasani wang fusma in a diaspora. Oké. Maar you mansa etak besani mus go onderzoek moro fara en yum sabi tongo inam taki fusa you lazy in wan buku en afra a moro mooi sa van heer discussie de ma een haal bepaalde sa aan voor buku die schreef met alle respect die schreef nou witma schreef den buku Ja. en te uno etaki dat we taki fusa aye et charkong. Dus met andere woorden, Masra Dwight, woord ningere, aan een woord tapsang nangasang confetief kon doen moeilijk, asana saasande. Na so asande en onom verbiedt taki na blakasma. We hebben geen tijd voor dit soort dingen. We hebben geen tijd. Alibi shatu. Onafting ve confet lukum mi altijd etaki. Als ma e bedoelen dat voor kosmi dat je ningere you, ja. Dat je mi weet maar ik haar in wat geuzennaam, dat je mi na wat geuzennaam. Ja. If you kosmi, dan mi otati, oké, if you kar mi ningere, dan mi na ningere, dan mi broko you vreedbaar. Ja. Ja. En dan was af hoe kon had je verstaan om ze langer halen en trekken voor met one punt. Bij 1 punt nog dit met. Oké, meneer Dwight, dan iemand naar binnen aan lijn, dan moet ik een koppeling direct. Van u knap tegenover een gedachte voor een algemeen pardon. Wat algemeen pardon, Luku. Wat algemeen pardon. Asan die zie dat im Lukaman boom bradi en boom dipi. En im Lukaman politiek geweest in Goluking. Want if de man die een algemeen pardon, en dat we tak voor Holland committee, kotak Sernang, ja. Dan daar aangekoppeld zit een automatische geldkwestie. 80 miljard voor meneer Sunder. Misschien is 80 miljard nog een heel klein bedrag. Oké. Ik weet dit al. Ja. Ik denk niet dat je menselijk leed kan uitdrukken in geld. Daar ben ik helemaal met u eens. Je kan het niet uitdrukken in geld. Dus Asani, if nou een algemeen pardon moest komen, Luku, you, me, unu, we worden er geen haar beter van. Nee, klopt. Code Krinangelsrevie worden er geen haar beter van. Maar als we een algemeen pardon even kies dat en van daaruit gaan we een stap verder. Dan valt er iets voor te zeggen, maar niemand kan zeggen welke stappen moet op zal gaan. En de Nederlandse regering, Fadendeno, ja. Die zullen het algemeen pardon nooit. Zullen ze niet gaan geven. Okay. In Australië hebben ze het gedaan bij de Aboriginals. Ja. Ja, maar dat is een hele kleine gemeenschap. Ja. Ja. En daar is de schade te overzien. Ja, de kosten zijn niet zo hoog. Ja, Japan heeft het ook niet gedaan met de mensen uit de Tweede Wereldoorlog, die vrouwen die zijn gebruikt. Ze hebben excuses aangeboden, maar het houdt gelijk op. Dus niet etaki. Alla de mangsang waharwan boto. Het is makkelijker voor haar aboto met de stroom mee in plaats van tegen de stroom in. Duidelijk. Dwight, bedankt voor je bijdrage. Het was fantastisch. Ja? Graag gedaan. En een fijne dag verder. Hoi. Fijne uitzending. Dank je. Masra Ramon, je kan reageren op die voor Masra Dwight? Zonder meer. Kom begin. Tak diswen, taki. Wat Masra Dwight betreft, wat mij betreft is 2 handen op 1 buik. Wat we denken, is mij nog kan om. We gaan ik ga tak na arum fu akata drapen. Ja. Aman die door ik denk den 14e in Suriname en dan wordt ja in studio. En nou of de man die is ja sant kna of de man die bereik wansani qua leri bakarasei fara, maar nou man zei ik denk val positief. En hij hoort een cultuur bij. Hij hoort een cultuur heen. Masra Yamen, van je reageert op een item die zie. Dus er zijn een paar dingen aan de hand. 1. De jeugd die middels Poku ageert tegen Samsa. En Asansa meneer Dwight Taxonet. Rond apis voor meneer Dwight af. Goed, kom je naar dat in. Ja.
Wel, voor beginnen a pisi voor a jeugd. Dat want taki a mij sorry taki a revolutie e draait ba in Saranang pe. Des ma wel leer sabi des refi, des ma wel leer sabi de cultuur pedek mo pona nga fade waka. En dat na de pokusa de meki egi aan. Tak if inabo suku inabo mek so wan poku. Na die suku yon sa pigo meki meka poku. Dat want taki des zijn sukende. Ja. A pisi voor a beller Masra Dwight. Eigenlijk no precies ano lekva taking ba ano opzagbaar. We gaan naar de volgende. Ja, dus ano sa in tak voeren moren en dat in principe alles sayo taki of voertums. Ja, we gaan naar de volgende bellen. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Hallo, SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Geen reactie. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Nee, deze is er niet. Ja, Masra Yamen, Weshi, ik zou het ba, taki 1 juli viering straks, in een kader daarvan, wallo activiteiten ontplooi. En maar sami en missie, met missie, aanloop per tori egi voor fossi. Toch, dat is massa precies van waka. Den is dat mijn missie. Den verhalen verteller voor. Dus en zelfs van mijn dus one familie ben de, dan dat plantage, dan een maand in de wiki, dat den gozo, dan dat man lowek me poso. Me versta je boom. Dan denk je ben kona asusa. Dat pasa. Basi voor de wordt aan me mofo. Ja. Voor je gerta pasan dat die, dan val ik mooi actie. Inap voerman tegenwoordig. Sa ap aleri. Na juiste fasie, fucha den tori kon dat na wang. De weinige man sande, fuchis de man dat hij ook toe, fu kon jepi na nga zo'n sani. Misref ne sap say hoor de man tegen, min sap sa na sani, maar tegenwoordig alles aan na money. En komita pisisi, if je vrienden go ta pasan dat je dan mi denki, awet je taki, dat zij de plank mes. Dat eigenlijk waarde als sansei wan kiezen ze refi in no kiezen. Pe ego taki verteden tori na juiste fasi. Ido man kon op een direct ayo verteratori so. Dat want taki in da een speciaal presi pe usdoma kandra ubotaku da udamping dat den tori gi. Dan je leert eruit. Na precies sa Basra mooi taki da na lekfa susa pri be uri da na susa pri da de to dat gi de here de safa waka waka. Maar mi ko opmerking ook toe ete te aanzien voor algemeen pardon tori. Ja. Want 2 weken terug toevallig me bij surf op internet dan missie wan protestants kerkie wan groep in Nederland. De man bereid voor biedt de excuses aan met betrekking tot slavernij. Dan minetak anuan boonsani, maar metak is de eerste stap. Ja, want ze hadden ook slaven. Zowel de evangeliebroeder gemeente RK hadden ook slaven. Ja, zowel Kersau, de bakslaven. Dan, a pardon sa we suku, dan kan de uno kiseng tide, kan de mino sheng, kan de pjufu no sheng, maar kan de atra generatie sheng. Dit is na eerste stap voor kon tot a besef en a eerlijkheid voor taki zou doen no boom. Dus na eerste stap zou de man poti en de man de bezig van de mij motiveer en tak na de traag kerk de collega's voor de man voor taki zoals aan moest komen. Dus in principe a beweging a dat dekbaar. Mijn chawans aan café ook toe. Dat de in een de programma voor STVS Mantentaki. De Babi Dominee Loswijk. En dat Dominee Loswijk tak wansan is aan pot na denki ook toe. Wansan sabikba. Dominee Loswijk taki unu blakabu basma. Tangano udeen ontkenning. Soort invloed tak slavernij. De gevolgen voor slavernij. Tangano op invloed tap unu. Afas voor je doel, afas voor je denken, afas voor je gedrag moest reven. Wat je denken about Asante? Asana nou een belangrijk sari. In principe na lek van de matagi, unsoige na Bobby,
Na porsamande ingeworteld in. Denk je samen de toen na onderdrukking alle de sandati. De merkbaar en voelbaar te in een heden dag. Amang een voorbeeld. Amang taki luku. Masra Seunder schreef een boek. Pe amang actie. Amang bereken de herstelbetalingen. Ze moest kontak van een bepaald bedrag. Ongeveer 80 miljard. En amang taki. Fos abuku. Schreef je fos de maar lees abuku. Unu buba. Begin krakama af. Amang terwijl if nou een wetman bij schrijven van boeken die fugi aantak een wetman moet spijden man schuldbetalingen. De allemaal bij lezen boeken en de allemaal bij van boeken boem. Meneer Ramon, bent u daarmee eens? Precies. Midden eens na sa dominee losweg taki. Omdat hij simpelweg eerwaarde meneer, vier gewoon taki ano een correct sadape en tak wan trasanu abidine skoif gawansi, want dat de in ento. Ja. Ja toch? Ano wan trasan we do na gado we beji mo be abengba, lek fa de hindu be abenden kangen de moslim be abenden kangen so be abeng ma we zijn na slaven gekomen dus den skoif en fuk broko dati fukan pot de welkom en is een enorme geestelijke sweep. Atranga moralik sami mi mati jata ki Peter, dat ik even koffie de ben na kango da wan tratori. Trouwens dat den obo wini. In een fair fight. Maar a broko je na moro ersani. Je bent totaal onderworpen. Sami deksam taki en met tami standpunt. Inaf go actie lanti of bakra kondre. Want dan je fasanga politiek. Je ris de mau nakiu de mano dwen. Maar lek nanga san de beuroko na dape umuroko de baka a kerki a geestelijk zei. Vandaar moet. Je direct een korang on vrede over alasani. Oké. SRS, goedemiddag, tot u spreken. Ja, u spreekt tot... Uw radio staat te luid of u bent te dicht bij uw radio, ja. Tot Leo. Ja. Ik zou... Nog een beetje verder met die telefoon. Of radio zachter, het is handiger. Ja, ik zou meneer Ramon nummer willen weten. Dat ga ik na de uitzending, aan het einde van de uitzending ga ik dat al mededelen. Want ik ben ook met een maknak naar school geweest, maar die van Wanika straat en ik heb ze nooit meer gezien. Hij zal ongeveer bijna 60 zijn of meer dan 60. Oh, dat is een andere maknak. Deze een prille maknak van het begin. Is dat wat jong wang? Oh. Maar ik zal het nummer aan het einde van de uitzending. Laat me het gelijk zeggen. Iedereen denkt dat je remiste aan de jaren oorgeestesting. Maar laat mij die gewoon Bijiman Doshi, want Biji Force man en dat. Ik denk dat penami dat dat na meneer maknak. Dat is bedankt. We gaan het aan het einde van de uitzending bekendmaken, meneer. Ja, maar je tanso. Ja. Oké. Ja. Dankjewel. Oké. Ja, Archimang dis na Majausu, a programma voor Stichting Kunye Akata, zou op alle satra van 1 tot 2 tapa Bigipoa na Bigipoa SRS. En we hoop dat u mag reageren nou, tap alle sanse tak in het programma. SRS, goedemiddag, tot u spreken. Ik spreek tot Erwin. Erwin? Ja. Erwin, zeg het maar. Amang voor a stichting, nang kofu nang 3 roos. Toch? Ja. En dan weet ik jaren erover. Maar met een ding ook toe toch? Ik loop je brada dat in de studio Friday. Ik schrijf aan een roko toch? En dan met dat over een roko die ik aan dat, maar 20 jaar. Voor zieken, voor begrijp zijn eigen. Want hij kon in zijn toch, dan moet ik in. Maar nou, met dat dan moet ik testen voor sabi zijn. Isabi, wanneer net zegt dat ik toch, binnen een vet maar, te allemaal overrompel je. Dan zie je vast voor je overkomt a overrompeling, a vernedering, a brokko stakken, a je. Dus in hier je een brokko. Binnen een vet man, ja, wacht, het is toe een rechtsvorm. En het is nou een deel meer ook. Dan is het samen wat ik brada mochate, want trouwens bel toe toch. Isabi en a heer denkisresi voor kon lussen je vast. Ja. Dan met argumenten dat a zorgo tak blokona a regering. Maar nou in misokosresi me sita ano a regering na unu fosi. Dus de edeman fosi dat de edeman dat moest collect voor pot
en afufu fosi. Regering Kangkong. De regering Kangkong, want hij af te maken dus wat overrompeling, dat koninklijk gezag. Ja. En dan nou ufri toch, ufri, niet friera. Ja. Maar dan nou, die ufri, ja. Una tweede groepa voor Libisch massa ondergaat zo'n overrompeling. Bagade doet toch? Ja. Dan nou, dat gebeurt, dat u moest golfis, gado, fossi. Maar nu in een oesabik, maar ze zijn ook onder toch weer effectief kon naar eenheid. Maar onoma komt in een eenheid voor je fasie voor kan kotik mopo. Oké. Dus moet tabja zo wat. Ja, ongerabon. Safi pispisi, zodat we begrijpen onder no. Ja. Want eigenlijk, niet nou, het generatie toch? Ja. Dan min beheer. Maar nu in arrest voor een milobi brada da papara. Onoma ko en adeki voor eigenlijk een familie na edeman kan beheer. Dus dat president de verlengen zijn toen nomo. Oké. Maar tegen een traditie en een programma. Ja. Beter milobi brada bilobono. Dank u voor bijdrage. Oké, ja, doei meneer Ramon. Ja. Krupstis, maar me begrijpen. Me begrijpen ook. Ja. Het is eenheid in Bijayu. Ja. Voor zijn huiswerk kan. Ja. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Ja, goeiedag, dat is Brian. Brian, zeg het maar. Ja, ik wilde meneer Ramon vragen van een kwanto voor Apuku. Ja. De Apuku bon. Ja. Maar if more neno de voor abon voor zo'n bon. Ik was aan neno de. Nee. Omdat mina jongo en misa bi de voor 6 maanden beneden attack wat ik joh. Abon, je kan abon Apuku bon. Je kan Apuku broodje. Dus dat is nu wat ik even meneer Ramon kan beginnen. Ik denk dat totaal mis in Sametaki. Ik heb het niet over van je kar bon voor Ampuku of zo. Met taki, if je sap Ampuku san boom, dat je sap Ampuku oorspronkelijk. Ano buswinti eik mota watra na pagado na wenu. Dat te ado alepi da mai go tabusi. Dat tago abusi, dat awan speciaal bompe ego tang dan tagbaka, dat abondat nemi no karina uitzenden, want ano duma me forum jaso. Ja toch? Nou, if je ga een universiteit of zo, dan bepaalde zijn je leert dapen. Ja. Dan je kiesing, je kon abasabati door lopa scoren dat die. Dan abondat me no man kar zo, maar met andere woorden, if one doemang, if me go kara sanja, dan wan man die no abaleer, dan wel tiki go was na bon, dan kan do wantra weer de kamp sangai. Ja toch? Alle antibiotica je go gebruiken verkeerd, terwijl je no de deskunde. Dus dat me bedoel, maar me no abu over broki anga den sandati. En a broki to saya tak dapat na para gebruiken wordt in taki biji broodje ampuku para aba ataki dati na para maar mino sereka na ataki dati omdat die mego puur uit tapu a realiteit fasani dong in a leri fu ampuku. Dankjewel voor uw bijdrage meneer. Maar abon dat verduidelijken morgen bomba kaji. Oké. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Obla. Kalatsing, meneer Kalatsing van je onze trouwe luisteraar, meneer Kalatsing. Ja, welkom. Die verbonden ook toen een traditioneel manoporo. Ja. Kinso. Ja, oké. We hebben kinso pa maron, pa hindu na moslim. Ja, ze hebben wat tactielen na uno. Ja. We hebben aksam bigi man, afrakisi, mino aksel langa. Daki, Yorka, Bakru, Leba, je onzichtbaar, maar je feeling. Je wou roeper. Je wou vrouw na een goat kitty. Dan, hij volgt je toch? Ja. En hij longo direct dat ik long. Nee, hij zit luru. Hij zit luru. Vanaf achter luru, dan want trak. Want praxerie kon het. Ja. Hij go staf. Maar dat tekent dat hij long. So actie maar maknak. Of nou een gado je cara malong, of nou een tibri je cara malong. Ay, grand tang je moet maken. Ay, dank je wel voor bijdrage. Ja. Meneer Ramon. Allah sa e ons spreid dat dibri. Voor Beijing, voor do ogri. Na dibri. Ja. Sowieso na ogri. Dat na antwoord. SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik?
Ja, goedendag. Met Mayra. Mayra, je staat er dicht bij je radio. Dus ik ben een beetje verder. Oké, zeg het maar. Ik probeer zelfs vorige week te bellen, maar het lukte me niet. Oké, het is je geluk. Ik heb eigenlijk actie. Ja, oké. Mijn moeder zei toen ik werd geboren, rookte de hele kamer naar tabak. Rook de hele kamer naar tabak? Tabak, ja. En je moeder rookte niet? Nee, toen ik werd geboren rookte de hele kamer naar tabak. Dus ze lag in het ziekenhuis en de kamer rookte naar tabak. Oké. En naarmate ik ouder ben geworden, rookte ik ook soms tabak in mijn kamer. Rook je ook tabak in je kamer? Ja, maar ik kan niet roken het. Ja, en, rook het. Ik ben een vrouw van 38 jaar en laatst heb ik het weer geroken. Dus ik wil weten eigenlijk wat het eigenlijk is. En wanneer ruik je het? Wanneer je gaat slapen in de kamer, is het een bepaalde plek van je huis? Eigenlijk in mijn slaapkamer, maar van dit keer heb ik het niet in mijn slaapkamer geroken. Gewoon, ik zat in de woonkamer en hier dicht bij me rookte ik die tabakgeur. En wat gebeurt er met je als je dat ruikt? Word je dan anders? Nee, niet. Niet. Oké, we gaan proberen daar antwoord op te geven. Meneer Ramon, kunt u daar antwoord op geven? Akan de Tosani, zo'n tabakai kan smeren, is dat dus nou een sigara, want dat wil ik wel even weten of een sigara is. Ja, is een sigaar, ja. Oké, dan in afgo zoeken naar een kabrand, even naar gewoon tabaka, naar een kabrazang naseng, kombaka en asmat begeleid, ayer bevallen toe, tele en adanje maar zoeken. Maar in dit geval nou ingi. Nou, ingi nou bonsani? Bonsani. Oké. Johnson en dan ben je morgen. Oké. Nou, bedankt voor uw vraag. Oh, dankjewel. Oké, fijne dag. Ja. Dag. SRS, goedemiddag, tot wie spreken? Ai, barada, foude anga tigiri. Ai, tigiri foude, de man. Pafi. Ai, mide. Chago. Abon pa, apukwe gota na unkatung. Ateneng, dami wa aksira mon wasan dapetu. Dami neef, asabi, a verschil, fu, amafu, bifo, openti. Efu de krioro fu nu fu bifo, wi krioro nengre. Efu de be karwinki kotluku of de be worokanga firobia, dati wan grantane. Zo. Mas Ramon, mina verstaan graag die zin. Misref, no verstaming, maar abong anasan sa kardape. Oké. En asan deso, den taki leri na leri, sabi na sabi, sabi na konto dujani. Konto dujani na saisi nana kedwaman kedwampo, bika hen kantan kala no yere. En wan kantaki, dat wan taki, midja muleri. En drape mulertu. Gado wan kantaka de alwetend. Wana tewa exibroko e wan kamekeng. En dis na den san sametaki, teo aksi nanga teo ko ina aprei, fi sabi sre fi de sani. Abong ananendi kardape, 100% niet. Atrasan di aksi, fu before nanga asani. Ik kan het niet plaatsen. Oké, dan gaan we daar geen antwoord aan opgeven. SRS, goedemiddag, tot u spreken. Is dit het SRS? Ja, dit is SRS. U bent live in de uitzending van Madjausu. Oké, wanneer ik wil even meneer Ramon wat vragen. Wanneer ik slaap, wanneer je s'avonds slaapt. Ik hoor ja, van Apoco en zo. Maar ik wil er niet verder op ingaan, omdat ik zelfs niet dieper erop wil ingaan. Maar ik wil maar één ding weten. Soms heb ik behoefte om met mijn man te slapen, maar soms komt het in me op om die man weg te duwen. En sommige avonden wanneer ik opsta, dan is je hele broek nat en zo. Dus ik heb niet zoveel buitengoed, maar ik wilde wel verdere informatie hierop hebben. Oké. Wie's broek werd nat, zijn broek of jouw broek? Nee. Jouw broek? Ja. Oké, bedankt. Meneer Ramon. Oké. Al onbekende vraag naar een probleem sa de umasma meestal abi taki meestal de dream bijis chimang kon kiesgemeenschap aan dat die dan manomanta nanga den dan man bij dat voor si dam so maar wali volgens mij pitje dat para me tego wasantu wali se do unune bij sanji de man want misre wan mooi gold brasel eta san voor si kalibangami maar om het er ernstig zijn actie
ano altijd mek mi teo dat direct na ampuku Edouard van. Want apuke chara ne mano altijd na ampuku. Daarom ampuku singi taki bere had den tak na mi, futu had den takami, ede had den takami, sonten na mi ma sonten anomi. Akan de akanta situ, akan de wan Pawinti, akan de wan Sofia Bada, akan de wan ibitra konfo kan doen, maar het meest omdat ampuku no te adenawa umasma da lop tek fesi. En if je notering of aan pot bunta pempos, dan hij wan priva man. Oké. Nou, SRS, goedemiddag, tot wie spreek ik? Goedemiddag, met Madini. Goedemiddag, heren. Goedemiddag. Ja, mine taki apukusani, mami wapichu tapusang utaki fu stentori. Ja, ai, eindelijk. Futak fu stentori, dat mitu emisi. Mi dringen na bobi. Mi kwechi na ngen, bika mina baka busipchu. Grans mas mina flolachi. Mi kwechi na ngen. Mi potwan tusani in Nabucco, het kamp van Broos en Calico. Omluku varen kamp bij de rechte Veno. Dus adene. Fabuku mevrouw, nog een keer? Fabuku het kamp van Broos en Calico. Ik ben de orale verteller. Het zand. Het kamp van Broos en Calico. Kamp van Broos en Calico. Het is vernieuwd, want het varenkamp heeft nou de rechten gekregen. En die mevrouw daar, en mag ik u gelijk zeggen dat na den trotranga de af of me Calico, en af dat me pas ik moet op mijn land. Babel. We midden land ver. Ja, na wang. Ik ga midden land ver. Karkogaramchi. Ja, dus na. Maar mevrouw Landsveld, eenmaal die naar uitzending, in de kan praten we op de voorstel lang. Ja, maar dat je dat. Iemand heeft me op. Dat me tijd dat zie. Mina die de grootvader meetja, en mijn troning bij de grootvader. Oké. Maar mi pana blokla van mi mana landza. Ja. Na karkografie. Jawel. Zo. Dat die man dat mi wichi, dat me tijd dat zie. Sang mi ben sigi mi gramma beler mi bika mi gramma geboren in Strafting. Ja. En daar geboren, dat taki. En bij de wamchief de 15 jaar zo. Maar te den bakra bekong, dan ateen sa den ko, desma no besap taki, ik geboren augustus in september is dan. Dat is mij geven aan, daar bij je springen bende. Oké. Die bij abidjalen bende. Daar bij je dreben hoor. We de bakra no bete kasan dati. Want de sabasan, dat is mij die den a die den kong. Daarna deed dat hij geboren via 20 jaar na die dat hij geboren had. Dat is de weepot, die is geboren ongeveer zo aan tegen. Ja. Je verstaan. Dus die migramma deed dat heb ze 105 gemaakt. Want de leeftijd daar zo. En ik ben de omtje, ben je scriti. Dat de trouwen bij de amor op je en dat de trouwen bij elkaar met chipatanga bijezi. Chipatanga bijezi. Alles aan mij bij actie gramma en dat bij de one vrouw hij vertelt me alles aan wan bij de tenebere. Alles aan vroeg vroeg bij zijn faye was de faye zo faye dis alles aan mij bij sabi. En in dat bere fodo uba doman ano den doman de pre doman tide. Na trutru doman hobby a man schrijft. Ja, akatabi foluwango. Na hobby a man schrijft. Dus soms niet kon sapsamam no de ons mijn profileer misschrijft café zo des maar altijd toe bescheiden. Maar mevrouw Landsveld, je schrijft nou een doevrouw toe? Nee, doe je zo'n wani. King, sabi. Omdat mij wat deftig komen, dat deftig wij daar feestie. Ja. Dat we nou one roko, maar daar roko, def roko, dat we roko. Doe nou wat op wou roko om dit. Oké. Maar dat beren mee doet. Die is zo'n wani mee doet. Dan mevrouw Landsveld, dat van deze plaats uit, mij bedankt, maar mij actie aan toe. Mij nodig je uit voor kon lees in uw uitzending. Voor contact aan u kon give den tori zijn mij sabi, want mij wan mek senang jeugd sabi, sample safosi. Bijvoorbeeld mij wan sap, mij wan jaren tori. Die de bijis maf mi belo, we luka buku dat dit fini. Te no si mi moro miau, te no si da de bakara den ka prede de sam dolo anit. Asroto broko pedes roto. Te no si mi moro miau, te no si mi moro miau de das susa. Oké, mevrouw Landsveld, ja, met contact naar onze baka uitzending. Want
Omus apwanta kita ja bifka die se wan no welkome aanvulling die a kennis fu unus namang fu de sansa yusabi ta ku kan dragen over. Iedereen sang aan mevrouw Landveld? Niet de een sang wat tanga posteña trade me tai di was pa des mano sab de posteña. Mi gawo ya maxi de wense da peda brese poya. Usab meki awara fatu. De di mi chofatu. Ni ka stop dem chiri sura sapsane. Atrade imbo bori chawara fatu puro. Belos tunya wara fatu. So once mano sab making. Dasa na awara fatu fu kokobo so tanga dasa na awara fatu. Impura fatu fa awara oko. Ja. Oké. En dan je boren poti. Ja, boren lek van je boren kroten voor kroten oli. Mega, toch geweldig. Mevrouw Landveld, hartelijk bedankt Grantani voor uw bijdrage. Madini. Ja? Madini Mokari. Madini, bedankt dat je deze uitzending en me begifi bel me baka uitzending baka. Ja, me bel dadelijk. Ja. Denk aan Masrapinas bendape. Nee, aan Masrapinas. Ik ben een jongen van de Carmi Aloy. Oh, naloy. Oh, bepi actie sino isabik bij actie no af de badape de sapsuma Madini de sataji. Dus no misa pokturang. Madini, thank you voor uw bijdrage. Alsjeblieft, mijn goede. Boom. Zo, Masaramon, ik denk dat die is bij de welkom afsluiting van het programma. Ja. Maar telefoon die roodgroeiend, ik kan ook aan behandelen, maar laatste wang. Of ja, in het temoro? Toch wel even onzinnig, want ja, oké. SRS, goedemiddag, bij de laatste beller. Ja, Faigo Malzi. Malzi Faide, Chago. Rustig. Zou want dat wat begin ook dat tetikoti. Ja. Ja, dus ja, voor ons aan de maar meer luku in abukoleri en de bigisma fuleri. Maar in sana no one waardere minesi fu aye sabe chaboni. Nooit mission. Je begrijpt? Ja. Want boni na wama sabeta onder watra elibi vrij. Amai ta soro amai vrij. Maar nooit de ningere serefi. Respect amadati. En aye sabeta ring. Pawa ka au koete opane pon nooit moro. O ben sa wan sak fosi ma inam saka o bon sak fosi tak ma yuna ina rutuf boni. Mira bus kondre. Aha, aluku. Nee. Otika. Oh, tadi mate tak fuboni eigenlijk na aluku sei abi boni. Maar mi denki ina sei dat mi yere en mi shimandi wakata pa sei dati. En tanga pispator takodam shitaki de mai horapis dat en era. Ma ja. Asan na kondre liba. Ja, maar wan belbom de wan bonino opereren na alukuliba.